Geen crisis op luxebeurs in Lanaken en duurzame mode bij Fashion Clash. Ja, de kranten staan dagelijks vol over de economische crisis. Maar eerlijk gezegd is hier op zo'n zondagmiddag in La Butte-Bois in Lanaken op een lifestyle event weinig van crisis te merken. Het publiek wordt hiervoor uitgenodigd of die betalen, maar laten we zeggen, hier is er in ieder geval van economische crisis weinig te merken. Ja, dat weet ik niet. Dat kan verdoken toch wel zo zijn. Hè? Maar ja, in principe denk ik dat het vooral in de media veel doemdenken naar buiten gebracht wordt en mensen daar wel anders op reageren. Maar in realiteit dat het toch niet zo erg stelt zal zijn. Hè? Ja. Ik heb begrepen hier, zeker aan de Belgische kant, dat je daar ook toch nog wel het juiste publiek voor vindt. Ja, maar er komt ook veel, we hebben veel mensen West-Vlaanderen, veel van Amsterdam, Düsseldorf. Dus het is een mooie mix wat er voorbij komt. Frankrijk, zelfs mensen uit Amerika. Dus Maastricht heeft ook natuurlijk een enorme aantrekkingskracht, internationaal. Dus we zijn heel goed gelegen voor dat gebied. Ja. Je hebt de naam hoog te houden met je 2 sterren. Maar ja, op zo'n feest, zou ik maar zeggen, hoe moet je dan dat niveau met zoveel mensen zo houden? Of moet je dan een beetje improviseren en tellen de sterren dan even niet? Ja, die sterren die tellen dan nog meer als ooit, want anders zouden we het niet doen. Okay. Wat we wel doen, iets minder bewerkelijk. We gaan het zo bewerkelijk maken dat het haalbaar is, dat de kwaliteit zeker die 2 sterren waard is. Dus we moeten goed gaan nadenken wat we doen en waar we het gaan doen. En dan moet je een beetje op safe gaan. Dus we moeten ook niet met hele nieuwe gerechten aankomen. En het is voor 420 gasten. Voor nieuwe exclusieve horloges, dus in het dure segment, ja, daar heb je in feite wachtlijsten voor. Ja, als die er nog zijn, want dat is het hele moeilijke. Maar er is een enorm tekort, er is een hele grote vraag, maar helaas kunnen wij niet alle klanten daaraan voldoen. Dus ja, daarom hebben wij mede dat pre-owned, want er zijn ook mensen die dat weer willen verkopen. En dan kunnen we toch aan een marktconforme prijs kunnen wij toch in ieder geval het horloge aanbieden. En het is de keuze aan de klant of hij dat er ook voor wil betalen uiteraard. Hoezo crisis? Ja, nou ja, helaas wel. Hè. Laten we dat maar niet. Maar dan alsnog is er ook een markt die wel hierin geïnteresseerd is en niet tot aanschaf overgaat. We hebben ons in het cruise-toerisme nog eens doorgespecialiseerd in het iets hogere level. En dat is nou precies de doelgroep die we vandaag hier kunnen ontmoeten. Deze doelgroep die gaat naar kleinschalig, service op detailniveau, culinaire hoogstandjes en dat zijn de schepen achter ons die we aan onze stand aanbieden. Ik moet zeggen, Belgisch Limburg, dat is toch een gebied waar wij hele goede klanten vandaan halen. Daar zit toch cliëntelen die iets meer kunnen besteden. Zo slecht gaat het nog niet met de economie. Ja? Ik durf te stellen dat in het reisgedeelte van de lagere reissommen het op dit moment voelbaar is. En dat in het segment waar we hier vandaag mee bij elkaar zijn, dat daar die pijn niet zit. Fashion Clash Maastricht is een multimediaal evenement geworden, waarin mode op tal van manieren getoond wordt. Echt in het beginjaar was het ook echt de modeshow, de catwalk, dat stond centraal. Dat is eigenlijk niet meer centraal. Het gaat van film, het gaat van tentoonstellingen, het gaat van educatie. Het is een hele mix. Absoluut, dat is ook heel bewuste keuze. Dus kijk, het is, en wij willen natuurlijk agenderen, dat je natuurlijk op een andere manier dan gaat kijken. Maar de makers ook. Als je kijkt hoeveel inzendingen van geweldige films we binnenkrijgen, dan denk ik, ja, daarom verdient dat ook een openingspodium, zeg maar.
En daar zijn shows, maar die zijn ook veel meer genadrukt op performance en echt op die ervaring. Eigenlijk de bezoeker uit te dagen om niet alleen esthetisch te kijken van vind je het leuk of vind je het niet leuk. Maar misschien vind je een collectie niet zo mooi, maar als je het verhaal daarachter weet, ga je het wel interessant vinden. Dus echt veel meer de inhoud naar voren plaatsen en niet de esthetiek. Dit is Lady in Rock. En Lady in Rock is eigenlijk een werk wat ik 2 jaar geleden ben begonnen met onderzoeken. Ik heb een modepraktijk eigenlijk in Amsterdam sinds 2016. Maar na een aantal jaar dacht ik, oké, mode is het niet helemaal voor mij. Ik ben vooral heel erg op zoek hoe ik met materiaal vorm kan creëren. En toen ben ik eigenlijk een soort switch gaan maken naar een meer interdisciplinaire richting. Waarbij ik mode als onderdeel gebruik binnen mijn praktijk. Dus onderzoeken hoe kan ik toch dat menselijkheid wat in mode terugkomt. Maar ook het modebegrip zelf zoals kleding. Maar ook sculptuur en alledaagse objecten. Hoe kan ik dat zo vermengen dat dat iets nieuws wordt. Zodat je kijkt naar zo'n object zoals je ook zou kijken naar bijvoorbeeld een Picasso in een museum. Ik onderzoek heel erg de verschillende elementen en kanten. Dus het is niet alleen maar een kledingstuk, maar je zou het ook als een object kunnen presenteren. De hele collectie is in samenwerking met het Leger des Heils heb ik gemaakt, of gedaan, samen. Ik heb in Deventer op het sorteercentrum kleding mogen selecteren die dan eigenlijk afgeschreven is. Dus de rits is kapot of er is een gaatje in, het is niet te verkopen. Dus dat wordt dan gerecycled of het wordt verbrand. En ik dacht van, hoe kan ik van iets wat eigenlijk waardeloos wordt gezien, hoe kan ik daar iets moois van maken dat we het wel waarderen. Zoals deze jas die helemaal roze is, dat waren 4 kinderjasjes. Wat dan productiesamples zijn van een bepaald merk. Waar niks meer mee kan gedaan worden. En ja, nu is het een onderdeel van mijn verhaal.